Hallo, dus games, mijn naam is Kutte en ik weer een nieuwe video, een nieuwe aflevering van Assassin's Creed Valhalla. Aflevering 4 alweer, na Hassan dezelfde nacht opgenomen dat is uitgekomen. Fuck chill, de vorige aflevering hebben we eigenlijk, hoe noemt hij weer? Skila Kudu of zo. Vermoord, zijn zoon is gevlucht, dus we hebben gewonnen en nu moeten we, dat is goed. We moeten naar Segard gaan praten. Eivor, Okay. the breath of battle rises from my brow. The skulls will sing of this night. We have won the day, but Gorm escaped. He's led north to King Harald's domain. Let that bruised piglet run where he may. His father is dead. His clan is no more. We are the masters of Ryjavilke. A toothless cub may grow to be a dangerous wolf. Eivor, stop. And listen. You have reclaimed your honor. Enjoy the night's victory. Tomorrow, we will celebrate. You're right, brother. You're always right. Guthormur, So relay news of our victory to your nephew, the king. I have done so already, Segard. You'll be more than pleased, and will ensure you pride of place at his Althing at Ulrikstadir. Tell him we will come, battle-flushed and singing songs of glory. Keep company with kings, and you will soon have a crown of your own. If the fates have spun it so, linger here and loot what you can. I will bring news of our victory to father before he leaves for Harald's Althing. I know, Sunan. Another time. Oké, goed. En nu. Oké, nu gaan we naar de volgende missie, wat dat... Eerst even een skills aanpakken. Beter kunnen we dit al doen? Nee, nog niet, shit. Wauw, we moeten toch wel eens een combat gaan verbeteren met Wave the Beard. Ik heb zo'n bonus op een keer. Wauw, we dragen Raven Gear, dus... Ik ga gewoon dit bij... Dit is... Meneer Resistance, dat is handig. Stealth. Oh, ik heb dus die optie aangezet dat ze in één keer dood zijn, wat ik veel leuker vind. Omdat dat realistischer is. Als je iemand in de slaap neerstikt in de nek, dan moeten ze niet gewoon damage krijgen, dan zo'n dood gaan. Maar oké, we hebben dit gedaan. Nu, hopelijk heb ik het, hopelijk, nope, shit, oké. En ik upgrade, ruins, ruins. Ga me niet zeggen. Dus dit kon wel heel dik gedaan hebben. Oké, dat is leuk om te weten. We hebben dus letterlijk de vorige aflevering zoveel shit gedaan om uiteindelijk te realiseren dat we een ruwen erop kunnen zetten. En fucking veel beter kunnen zijn. Oké, maar we gaan gewoon naar hier gaan. Jonking, wat zijn ze modus? Ik heb een twijfel of dat we rap naar Engeland gaan of niet, of dat de helft van de story. Ik weet dat Dana al een tijdje in Engeland zit nu, maar ik heb geen idee of dat nu eigenlijk al... Ik denk dat dat gewoon bijna de story is. Ik weet dat we kunnen teruggaan, maar oké, hierin hebben we dus die guy in pols gemaakt, oeps. Hoe de fuck gaan we daar gaan? We gaan toch niet serieus... Oh, we kunnen naar hier vastdragen. Ja, dat houdt in. Maar hier vastdragen omdat een boot kwam, dus daar gaan ze dat... Oh shit, of we kunnen met paard gaan. Maar we gaan met de boot gaan, dat gaat makkelijk denk ik. The settlement is the heart of your adventure. Take care of it to unlock new buildings and reveal new services and possibilities, oké. Dus dat is dus een heel belangrijk ding, dat moet ik dus, en daar verlang ik zo hard naar. Al maanden aan een stuk heb ik heel snel, de settlement vind ik chillste, dat is gewoon uw eigen kamp. Nu zijn we natuurlijk nog gewoon een soldier soort van, maar later houden ze eigenlijk de baas in, hoe noemen we het weer? De Earl. Kijk, dit is zo'n prachtige wereld. Maar ik wil zo rap mogelijk met story beginnen, maar ik wil ook zo rap mogelijk naar Engeland gaan, zeg ik.
Waar is mijn longboat? Zeg alsjeblieft dat ik zelf een longboat heb. Ik hoop dat ik een longboat heb. Ik hoop zo dat ik een fucking longboat heb. We gaan het zien. Ik weet niet of dat we eten krijgen ervan, we gaan het zien. En het was daar een fucking dier, oké. Nee, weet je wel, laat het. We gaan eens kijken. Dat we überhaupt eten krijgen ervan. 4, tuurlijk, waarom niet? Onze longboat is daar. We moeten meer best plukken, dat is de reden van maken. Ik heb het gedaan, maar we kunnen er heel veel fucking geld van krijgen. Dat zo wat hard aan kunnen brengen. Dan moesten we daar nog altijd aan in één keer. Waarschijnlijk niet vandaag. Pictures please. Let's go. Ik ga er gewoon een gewoonte van maken om het altijd alles te gaan. Oh shit, dat is onze boot niet zeker. Oh, dat is de boot waar die guy aan vermoord. Zeg mij niet dat de longboat hier naar haar staat. Zeg alsjeblieft. Zeg alsjeblieft dat we onze longboat kunnen. Kalmtje, oeh. Oh, en het is hier, nice. Zie dat geluid man? Fiets. Oké, we gaan even trouwens onze cloak. Dat we nog niet hebben. Of wel? Oh, we hebben een cloak. Oh, dit is nice. Meditate. Oké. Twice if I stay here. Oké, gaan we zongen. Sail out! Strike up a tune. Green sail! Is there a sea squall among you? You may not know this, but Ragnar Lothbrok once Ragnar. asked me to lead his early assault on England myself. This would have been 8, maybe 10 years back. It's hard to say. The winters blow into one another like a great white fog. But I remember as if it were yesterday. Ragnar appeared at my home unannounced. Naturally, Is I Ragnar nu al welcomed dood him. waarschijnlijk He had wel? traveled a great distance only to see me. So I poured him ale and fed him bread and listened as he talked. He was feeling anxious So about his fucking journey. nice. Leading Het so is niet dezelfde many men Ragnar into als in such a Vikings. great Wel war. jawel, maar It was a burden he Een could andere- not handle. It was een then, andere story. with tears wetting his lids, that he said, "Dag, teach me the art of war. Lead us to England and to victory." Het But is zo I shook interessant om my te head. horen man, ik zweer. Ragnar, I told Mensen him, die I have 2 weddings I must houden attend nee, soon. iedereen. Were it not for these, surely I would help you. Ragnar bowed his head. Thank you, dog, he said. Though you will not be on my ship, you will be present in spirit. And that is enough. Ja, ik vind het zo nice, mensen die de serie Vikings hebben gezien. Dat is zo chill. Het is dezelfde Ragnar eigenlijk, Ragnar Lothbrok. Het ziet er ook hetzelfde uit waarschijnlijk, maar het is dus in de serie, Ragnar en Rollo zijn dus broers. Rollo is een king in Engeland. Wat hij ook gaat zien blijkbaar in de game, dus dat is interessant. We gaan even kijken waar dat op is. Oh, oké, dat is nice hier. Dus dat is fucking nice, maar ze zijn dus geen broers blijkbaar. Ze hebben elkaar waarschijnlijk al niet eens ontmoet in de game. Maar ik vind het zo fucking chill om gewoon erover te horen en zo, want in de serie is ze natuurlijk dood. Dat ben ik echt kwijt. Maar hier is het is zo chill om dingen te weten, ook niet eens over de Vikings. Ik vind het echt zo'n chille serie gewoon. En de cultuur. Dat is zo chill aan Sing het us a steken. song. Sing us a song. Oké.
Iedereen heeft ook gewoon dezelfde hal. Here's Salt School. Got a story? Here's a tale to tickle your sides. Winter before, I was drinking in Stavanger with some companions. With us in the mead hall were men of Bard Jarl's clan, one of which was a poet named Halli, called Sarcastic Halli by most. 7 ale horns into his night, Halli stood upon his table and called across the room to another man, a skald named Tjodolf. Tjodolf, he yelled, I can compose a more beautiful poem with my belching than you could with your tongue and fine words. The room laughed. Tjodolf loudest of all. I accept your challenge, Sarcastic Halli, he shouted. Allow me to begin. Spoke this verse. Sad Halli drowns in horns of hubris, squeaking like a stove. Yet proudly the pub calls it poetry. The room laughed again, with Halli joining in. Then, Halli tripped across the room and opened his mouth to speak his verse. From his throat, into Tjodolf's face. His only composition that night, of which is he most proud. Oké, nou zijn het dus. Ik vind het wel nice als ze dat erin hebben stonden, in plaats van liedjes, gewoon achtergrondstories. Dat is echt wel nice. Ik ga tussen luisteren. Fucking nice. En ik denk ook wel, ik weet niet of dat we nu gewoon die rap battles daarvan hebben, maar dat is dus de rap battles als je dat stoor gaan. Oké, nu dat we er zijn. Gewoon tot daar gaan. Ik ga even de moeite doen om te doen. Ik ga gewoon. Oh, dit was goed gemerkt. Have you ever seen so many ships docked at once? Never, nor has there been a gathering of kings so large as this. Dus naar daar. Kijk. Waarom is dat zo? Find and speak to Segard. Yes. What do you see? Zijn er erbij? Denk ik. No. Find and speak to Segard. Dat wil zijn wat hij daar is gezegd hoor. Hoop ik. I need your eyes, my friend. Your clan is a foul stench, but we are strong. Oké. Ik weet niet hoe dat tegen mij was, waarschijnlijk wel. Oké, maar ik denk dat in Segard ga je wel in zitten. Het is cutscene start. Ik hoop dat hij er is. En ik hoop zwaar dat we wat naar Engeland kunnen. Noorwegen is fucking chill, maar ik bedoel, ik wil zo graag mijn eigen settlement, man. Ik wil er zo graag dat doet, haarstijl, oh, dat is het chill zijn. Het is nogal zo'n beetje tutorial eigenlijk. You have just won your heart's desire, Eivor. Yet by the look on your face, you have lost your will to live. Gorm is here with the last of his men. Why does that troll dare show his face? Leave it for another day. We are here under Harald's truce, and Gorm is too weak to try anything bold. Here's a seed stain on his father's trousers. I should wipe him from this world. Not tonight, Eivor. Leave it. Basim, watch over this one and see that he warms himself with drink. I will find my father and escort him to the Longhouse. As you wish. Misschien als we nu heen vertalen van de Hidden Ones. Ik ben benieuwd. Is Hytham well? He will heal, but never fully recover. Oh shit. It is fortunate that you were able to succeed where he failed. My resolve was strong. When you slew Kjotve, did you see a sigil on him? Silver, the size of my palm,
bearing the symbol of an ash tree. Take it. Trade it for what you can. I know where Gorm is camped. If you wish to see him without anyone the wiser, there is a trick I can teach you. Okay. Already looking for another princess? All right, I'll bite. What do I do? Use your cloak to obscure your face. Blend into the crowd. Divert attention. Hide in plain sight. You want me to join your brother? A gift of knowledge from a man I hardly know. Is this your way of asking me to join your brotherhood? Not at all. So long as men and women fight to secure honor and freedom, their allegiance hardly matters to me. I suppose there's no shame in using deception when honor is at stake. And Gorm is a stain on that honor. Then let's see what can be done to cleanse that stain. Give it a try. Oké, als eerste assassin opleiding-achtige dingen. Ik ben benieuwd. Waar moet de hele A few things you should know before you step into his camp. Okay. Walking unseen through hostile territory is an exercise in subtlety. Okay. A hood makes you forgettable, dismissed at a distance. Remain far from watchful eyes, and you will be invisible to them. Do not draw blade or hammer, for these and other sudden movements can break your disguise. Check ons badass. We leen op Ragnar met die kloot, man. Als je snel zo gaat, we leen een beetje op Ragnar. Okay. And in case I wasn't clear, you will need to put up your hood for the trick to work. No shit, man. Ik heb hem al lang aan. Oké. Hoe de fuck is dat daar zelf gekomen? Gorm is there, in the camp ahead. Let's kill him. What were you thinking? Drinking mead on an empty stomach? You have to eat something before drinking that much. How does that go? Feed before meat. I have some roasted lamb on the spit. Are you coming? Oké, dat was easy. Eivor! You Arca shit! Take up your weapon and follow me beyond these walls. Let Odin's favor land where it may. You dare not break the king's peace here. So fuck you and your god talk. What say you to that? You can beat me, but you will not kill me. Not under Harald's truce. Ik denk eigenlijk wel, maar oké. You are all subject to King Harald's truce. Break his peace and you will be cast out of Alrikstad. I will give you no trouble. You were shat into this world without honor, Gorm, and you will leave as a turd dumped into hell's deepest ditch. Keep crowing, Eivor. You only make yourself an easier target. Ik dacht dat ik zou dik assassination gaan doen, maar nope. Ik ben even aan beledigd. The old thing will have started. I should find Segard. Misschien wel. Oh, wat is dit? Dit is een song, toch? Een boom. Onze eerste boombeklimming. Oké, we moeten dat papiertje vinden, want dat is lang geleden dat ik dit heb gedaan. Maar dit gaat niet doen. Dit zijn songs, denk ik. Ik weet het niet zeker. Of tattoos, dat waren tattoos, denk ik. Ik weet niet zeker. Ik denk dat ik er iets van heb gehoord dat het tattoos is. Ja, of songs en tattoos, eigenlijk. Baardstijl misschien. Tattoo design. Oh, dit is chill. Dit is zo chill. Als eerste tattoo design. Ik heb niet opgelet wat het was. Het is iets veel.
is good. Maar die cloak is echt wat chill, ik weet niet. Voor mij echt een assassin. Een Viking assassin. Oké. Dus we hebben hem niet kunnen assassineren, maar we hebben wel, I don't know, gesneakt. We weten ook, die guy is dus een assassin, maar heeft meer een... I don't know. Oh. Oké, ik kon hem maar assassinaten, maar we gaan het niet doen. Ik weet niet of dat iets gaat verkakken. Waarschijnlijk wel, dus ik ga het niet doen. Oké. Ik hoor allemaal mensen fluisteren. Ik versta totaal niet wat de vraag is, hè. Tell me Gorm still Oh, ik heb ook allemaal kloppen, dat is nice. It pains me to say. He does. Thank you. His day will come. Oh, gods. I hate long speeches. Only when you're not giving them. Many of you knew my father, Halfdan the Black. A great man who achieved great things. They buried Halfdan's leg near our temple. The crops have never grown tall. They buried his arse near ours, and we get nothing but a muddy river. I dream of something greater. A vast kingdom of warriors in numbers the world has never seen. United under one king, one rule. Too much blood has been spilled fighting one another. Today, we unify and turn our blades outward to conquer new lands. And who better to lead us to glory than me? I was blooded before the age of 10, and I led the greatest army Norway has ever seen. But they say a wise king seeks honest counsel, so I ask, who among you rejects this new arrangement? I am not your enemy, King Harald, but I will not be your subject. Tomorrow we sail for greener shores, and so my kingdom is yours. This saddens me, noble Hjor. And does your wife agree? Is she not tired of limping ever westward? My husband and I are as one in this, Lord. We do not limp together, we fly. I'm sad to lose a woman of your spirit, Yuvina. But I hold no grudge. May the fates grant you good luck. My king, I offer you my axe and my oath, ironclad. Slimer. Gorm Kjotveson, you dare show your face in this hall. Did not King Styrbjörn and his son Segard rid our lands of your foulness? The Raven clan dishonored me, great king. They poisoned my father, Kjotve. They made a mockery of his honorable death. Background! You lie! Hold, Eivor. Let it play out. This is a serious charge, Gorm, and a false one at that. My uncle saw your father die. Eivor Wolf-Kissed, you are Kjotve's slayer. This man has slandered your clan. What shall I do with him? Kill and banish him, you decide. I would send him to hell as I did his father. Understandable. But a quick death Als is ik too hem good for a verban... Draugr like him. I don't know. Mom, Ja, I name you Worm and call you exiled. Leave these lands by the next full moon, or I will feed you to the crows Ja, sowieso myself. terugkomen. Oké. King Harold, may I speak? The floor is yours, King Styrbjörn. My people have held our land since the days when Odin himself walked among us. My kingdom is humble, but we have paid for it in blood. Our victory over Kjotve is proof that we will not lay down without a fight. All here have buried friends, brothers and sisters, sons and daughters. And I, for one, have had my fill of death. Let those who seek war look beyond our shores. If King Harold brings peace, then I am happy to bend my knee to him. What? What in hell's name are you doing, father? Securing a lasting peace, Sigurd. Our days of fighting are finished.
You said nothing of this to me. Not a word. And I will not yield a title that should be mine by right. Then war will continue. Men will die, villages will burn, you foolish boy. This is our only way towards true peace. You will die a thrall. You drink-addled cow. Alone and toothless in a bed of straw. Forgive my son. He He is ruled by his emotions. I take no offense, Styrbjörn Jarl, and I thank you for your fealty. It is natural to fear change, to resist it. But all things change and all things end. The lessons of Ragnarok are clear. We will speak again soon. Okay. There was an ambush, Lord. Did you know of Styrbjörn's plans? For some days, yes, I did. But it was not at my urging. It was his decision alone. Do you dream of a glorious future, Eivor? A warrior like you would be a boon to my clan. My fate is tied to my brothers. Where Sigurd goes, I follow. I wish I understood you better. For those I do not understand, I do not trust, and I cannot stomach a lack of trust. You have nothing to fear from me, King Harald. My loyalty lies with my brother Sigurd, and I bear you no ill will. Then know that if you stay in Norway, both you and your brother must serve under me. Take tomorrow to think on this. But let us leave these matters for another time. Tonight we will eat and drink like gods and wake in a kingdom made new. Ik vergeet het. Ik kan gewoon een settlement doen in Engeland. Denk je. Die guy, zo'n vriendelijke guy en een beetje te bedreigen en dat soort van. Oké. Heel sad. Ik denk dat we 20 minuten bezig zijn. Ik ga proberen een aflevering rond een half uur, 50 minuten te maken. Oké. Ik hoop zwaar dat we van. Ik ga proberen morgen naar Engeland gaan, man. Maar dat is zo fucking chill game, man. Dat is midden in de nacht, hè. Ja, het is veel te chill. Oké. Maar dat logo, man. Het is geen Assassin's Creed logo, maar het ziet er echt fucking sick uit. Toen ik denk aan de prototype logo. Want het zit nog een cirkel rond, denk ik. Oké, de laatste hack duurt redelijk lang, maar normaal gezien op PlayStation 5 gaat dat gefixt zijn. Zo op PlayStation 5 een game. Dus Harald's colors. He is already marking his territory. What are you doing? Gods, he's spraying like a horny pug. Harold may be young, but he's clever. Do not underestimate him. He came of age very quickly. Oké. Als ik het goed heb. Gewoon wij nu hier ook. We gaan even skill points doen. Ik denk dat we assassination zullen doen. Light attack damage, oké. Dus het is niet alleen een hit and bleed ding, stelt. Dit gebruik ik heel veel, dus evasion geen idee wat dat is, maar I guess so. Maar inderdaad, we wonen hier nu, dit is nu onze... Of niet, nee. Hier hebben we nog een andere, oké. En wat moeten we doen? Find and speak to Segard, fuck. Blijf gewoon in. Survey the area. Laatste missie denk ik. Dit is blijkbaar een bijna chille game oorlog, maar ik wil nu eigenlijk gewoon zo vlug mogelijk It's Eivor. één missie doen, maar als het fucking aan de missie is. You will alert Harald's men. Oké, shh, oké, dat is goed. Where would we live? The English will fight back! The wars will... De English, oké, ja, we gaan naar Engeland. Ik zie het al. Ik hoop het. En waarschijnlijk gaan we Sigurd verraden aan dezelfde leiding meer of zo, I don't know. 2 days ago, we rid this land of Kjotve and his dogs. Yet today, we do not celebrate. Today we cower under a cloud of fear. But it need not be like this. We are not the heel-trodden subjects of a boy king. We are the Raven clan.
Our destiny is our own. Did you know about your father's oath to Harold? I did not. And for that my anger burns hotter than any man's here. But I will not let that drive me into despair. We cannot stay in Norway. Not under Harald's boot. Not without fueling more war. So we push forward. To newer lands. To England. And there make a new home. A kingdom of our own. The sons of Ragnar Lothbrok have been in England 8 winters already. Is there any land left for a clan of our size? More than enough, wife. Of the 4 kingdoms of England, only one is truly pacified. I have no desire to wear Harald's leash. I like this idea. A saga for the ages, I agree. It will take time and resources to build ourselves a new home, but the riches taken from Kjotve's raid would suffice. No. That belongs to my father, as a fair compensation. In England, we must start anew. You would start us with nothing? In a land we do not know? Among people who hate us? Kjotve's riches would go some way to easing our passage, Sigurd. I bested him. It is within my rights to claim his goods. Our leaving must not be an assault on my father. It is a time of renewal for us. Ah, shit. Weet je wat het is, hè? Als ik zeg van, oké, als ik ermee akkoord ga, dan... Dat is heel dom, vind ik persoonlijk. Maar vooral, maar fuck it, het doet gewoon. If we go, we will need all the help we can get. I say we take Kjotve's spoils for our own. I abhor such theft. But if this is what it takes to sway you to my cause, okay. I accept. Styrbjörn will prosper by the generosity of his new king. Kjotve's goods belong to us. To England then, before the day is out. Pack what you need, but no more than that. And tighten your lips. The last thing we need is the attention of Harald's troops. Dat is goed, moesten we niet hebben gezegd, dan hadden we niks aan gehad en dat is echt dom. Maar nu aan mijn start. Okay, how much did you hear? Enough. A new path is revealed and your journey will be challenging. Will you not join us? For my mother's sake, I cannot. But our threads will cross again before the final day. Until then, farewell. Okay, we kunnen alsnog teruggaan naar Noorwegen, maar... Ik weet niet, we zijn niet echt enemies denk ik, maar we hebben het verdiend. Het is letterlijk, ik heb hem vermoord, dus... Het is van ons, dus we doen niks mis, bedoel. Oh, zipline? What the fuck man, what the fuck. Goed zo, Eivor, nice, Eivor. Let's go. Kijk als dik skill en Oké, nevermind. Ik vind het zo nice hoe nat dat is. Ik ben echt benieuwd, PlayStation 4 man. Ben een week. You think one will marry you and carry you off to the capital? Laten we vertrekken. Het is nu 13, denk ik dat we nu 10 minuten, bijna 20 bezig zijn. Let's go. Eivor, the wind favors us. We should set sail without delay. Okay, dus you made quick work of packing. Well done. The dream of new lands is a powerful lure. As is the promise of glory. But the act of leaving so beloved a home, there is a sadness to it. Having doubts? No, not at all. The die is cast. Then let fate guide our journey. Are you ready? Tuurlijk man. It's time to go. I'm ready. Let us take to the water and leave unbothered while we have the chance. That chance is past. Look. Fate flies on swifter wings than we. King Harald's banner. Okay. Sigurd, what is this assembly? What are you planning? An exit, father. As graceful as I can. For if I cannot be king in the land of my birth, I will start a new saga. In England. Nonsense. Your place is here, son, at my side.
There will be other victories soon. Other glories. My choice is made, Father. Do not hope otherwise. There's nothing for me here. I must go make my name in the world. Onze vader is ook uit een hol. And you have plundered Fornburg's resources, I see. You leave nothing behind but your honor. You left me no choice. I entered the Alving a prince. I left the son of a Jarl. There are always choices, Sigurd. I will not stand between you and yours, but I do not accept it. Okay, niemand krijgt man. 17 winters ago, I opened my door to you, Eivor. And now, your only thanks is to rob me? I should have left you to the wolves. Fuck you. Sad old elk. Do not carry his words with you to England. He brought this day upon himself. Dat is waar. I know. Maar ze is zo badass, man. Als een cloak. Ik wil hem aandoen, ik wil hem aandoen. Oké, we kunnen hem niet aandoen. Wat fuck. Doe ik niet. Oh, nice. Let's go to England. Put some muscle into those pulls! Ration your strength, dog. We have an ocean to cross. All right, you lazy backrout. Sigurd, what's our course? The sons of Ragnar established a settlement near the coast. We set sail for that. Bragi, sing a song to lift our hoop. To rouse the gods! Inspire a mighty fart from Thor to speed us on our way! An ocean lies before us, Eivor. And on its far side, a new kingdom awaits. You know England well from your travels. I spent the season in their kingdom of Mercia, a temperate land, lush and wild. By now, the sons of Ragnar will have claimed its heart. Do we mean to join their army? They will join ours. In time, all of England will know of Ravenclan and the glory we brought to that fractured land. So to England, glory and to England! For Valhalla! England! Let's go. Assassin's Creed Valhalla, dat is het begin. Officieel, na 5 afleveringen is dit het fucking begin. Eindelijk gaan we naar fucking Engeland. Oh. Ah shit, zeg niet dat we Lila zijn, hè. Dit is Lila, hè. Ja, fuck, dit is Lila. Het lijkt op een jongen eigenlijk. Kijk naar die pols, what the fuck. Maar oké. We doen het keer. Ik ga sowieso morgen pas Engeland spelen, ik ga proberen te slaan, maar what the fuck, deze game is zo fucking sick. Ik ga dus niet echt heel excited zijn omdat mijn ouders slapen, zoals ik al meerdere keren in de laatste aflevering heb gezegd, maar morgen gaan we eigenlijk starten in Engeland. Voor jullie is het waarschijnlijk al een paar weken na de PlayStation uitgekomen is dat jullie deze video zien. Of niet. Het is te zien hoeveel dat gaat doen natuurlijk, maar shit, Lila. Dat was niet ook en stuff toch? In a lecture at the University of Cambridge, Dr. Searker told a worried audience that scientists have few answers for them. Since the mass coronal ejection of 2012, the strength of the Earth's magnetic field has increased by a factor of 50,000.
This has resulted in huge disturbances in radio and satellite communications, dangerous bands of radiation around the poles, and as we can all see from our window, an aurora borealis that never burns away. Unfortunately, we are stumped as to why this is happening, and if we cannot find an answer soon, it may change the way we live, the way we communicate, even the way we evolve forever. Dr. Searcher went on to say, Bought you more electrolytes? Or new and improved citrus flavor? Thanks, Sean. How do we fix this? How are you the key to everything? Is it Eivor? Eivor? You're a long way from home, Eivor. What the fuck? Dit is Eivor, dat is zijn way gewoon. Dit is zo fucking raar om het skelet te zien. Maar als ik dat met mijn hand per se behouden met het verhaal. We gaan gewoon terug naar huis. Ik wil zo snel mogelijk naar Engeland, man. Did you get my tea? Nee. Oké. Ik kan denk ik pas in de volgende aflevering terug gaan. Mint tea is not actually tea, Bex. It's an infusion. It's really just dirty, minty water. Okay. I don't care what you call it, Sean. Did you buy any? Of course I did, love. Hey, sorry about pulling you out. The generator was sputtering. That's fine. I needed air. How was the Animus data stream? Comfortable? Felt pretty stable after a while. Good. Just give me a sec and you can jump back in. Another satellite came down. Did you see? I did. One of Abstergo's. That's good. Well, most of North America just lost its GPS service, so depends what you mean by good, really. Right. Even when we win, we lose. Okay, we're all set. Whenever you're ready, you can jump back in. Nope, dat gaan we in de volgende aflevering doen. Het doet pijn, maar dat gaan we doen. Het was een fucking nice aflevering alweer. We hebben veel ontdekt over de vader van Segard, wat een fucking mogol dat is. We gaan naar Engeland, we gaan zien hoe dat we Segard gaan verraden, wat dat Seer zei. Of wat dat Valka zei. Het is niet geen Seer, denk ik, maar... We gaan de Segard verraden. Wat dat ik denk, of toch... Wat dat ik al heel snel heb gedacht de laatste maanden. Wat er heel duidelijk is gemaakt, is dat Eivor de Earl wordt, dus de baas wordt van de settlement. Waarschijnlijk, dus... Ik weet niet of we een keuze gaan hebben of niet, maar... Waarschijnlijk gaat verraad gebeuren. En we gaan het overnemen of zo. We gaan het zien hoe dat gebeurt. Dus dat is heel interessant om te zien hoe dat allemaal gaat. En hoe dat we de fucking band tussen Segard en Eivor gaan zien verbreken. En ik verlang zo fucking hard dat we in Engeland zijn. Morgen ga ik direct beginnen spelen en direct beginnen opnemen. Het gaat zo chill worden. Het gaat zoveel fucking sikke afleveringen komen. Zoveel fucking nice video's. Op dit moment het is te zien hoeveel video's dat ik... Het is de 5e video. Als ik 2 video's per week ga opnemen, dan gaan jullie al lang video's hebben gezien van PlayStation 5. Waarschijnlijk al Spider-Man hebben gezien en zo. Dat is zo sick. Dit is zo'n sicke fucking game. En het is zo fucking nice. En ik denk, als ik genoeg video's heb en genoeg thumbnails heb, dan denk ik dat ik ga proberen zoveel mogelijk te uploaden in de week. Ook al spam ik dan bijvoorbeeld. Ik ga proberen gewoon zoveel mogelijk te uploaden in de week. Nee, niet vol spam. Ik denk eerder rond de 4 video's, 5 video's per week. Wat dat heel chill is. En zodat jullie ook zo rap mogelijk video's van PlayStation 5 kunnen zien. En ik verlang zo fucking hard om te spelen. Ik verlang zo fucking hard om te spelen. Binnen 2 weken heb ik het sowieso al te zien of dat ze nog verkopen of niet online. Maar we gaan het zien. Het is zo fucking chill. En van zoveel video's komen. Het wordt een prachtig moment van heel het leven eigenlijk. Next gen consoles.
PlayStation fucking 5, Spider-Man Miles Morales, Assassin's Creed Valhalla, Watch Dogs Legion. Al die chille fucking nice games komen er allemaal aan. En ik moet zeggen, Assassin's Creed Valhalla is zo fucking nice. Ik had oprecht niet verwacht dat ik het zo leuk ging vinden. Ik wist dat ik het chill ging vinden, maar het is oprecht zo fucking nice. What the fuck. De stijl, alles is zo nice. Tuurlijk, laadschermen duren wel lang. Het zijn wat bugs, maar dat zijn gewoon van Assassin's Creed. Maar ik bedoel, het is ook gewoon een next-gen game die op een PlayStation 4 runt. Dus ze hebben het ook gewoon letterlijk in de gamebeschrijving staat erop als je het hier koopt dat je best zou upgraden naar PlayStation 5, omdat het slechter gaat hier, omdat er bepaalde dingen niet mogelijk gaan zijn op PlayStation 4 dan dat er wel gaan zijn op PlayStation 5. En op PlayStation 5 gaat het zo goed runnen. Ik verlang zo hard om te zien hoe dat de graphics eruit gaan zien om Spider-Man Miles Morales te spelen, wat ook zo fucking chill gaat zijn. Ik verlang zo fucking hard. Wow joh, en ik heb de laatste 5 afleveringen niet veel gezegd, redelijk langzaam gepraat, zo weinig mogelijk gepraat, en dat is dus omdat mijn ouders nu al 5 afleveringen aan een stuk aan het slapen zijn en ik was natuurlijk niet wakker, maar ook al heb ik zo waarschijnlijk al 3 uur aan een stuk zitten wakker houden, maar ik bedoel, het was zo chill, het was zo chill. En morgen gaan we eigenlijk naar Engeland, we gaan zien waar dat we geraken in de story. Gaan we de Sons of Ragnar tegenkomen? Gaan we Rollo kunnen ontmoeten? Gaan we Segard verraden? Gaan we team? Gaan we een army maken? Waar gaan we settlement maken? Al die dingen gaan we morgen, de volgende aflevering, weten. Zo chill, zo hard bedankt om te kijken naar mijn video's in het algemeen, niet alleen deze video. Ik zeg het te weinig, maar echt bedankt voor de support. Al ja, na een stuk, denk ik, sinds 2017 dag. Dus ik is begonnen. Daarvoor had ik PS4-portaal, maar dan ook. Ik zit al jaren YouTube te doen, nu jaren. Het klinkt zo fucking lang, maar bedoel, ik zit nu al een paar jaar YouTube te doen, sowieso dus games. En ik heb een paar keer even gestopt, even gewoon naar uploaden. Soms zelfs maanden aan een stuk, maar ik heb alles dan gewoon zo leuk gevonden om YouTube te doen. En ik ga het altijd zo leuk blijven vinden om te doen. Ook al heb ik 0 views, wat 0 views sukt, maar bedoel, ik snap het wel. Het is wel zo chill om te doen. En het is gewoon leuk om te zien hoe dat alles groeit, hoe dat alles bij elkaar klikt, hoe dat we nu Valhalla, Assassin's Creed Valhalla op een next gen console gaan kunnen spelen binnen 2 weken. Fucking chill, Miles Morales, alles gaat zo fucking nice worden. En het is nog maar 2020. Het was een kut jaar, maar het is een chill jaar. En ik ben echt benieuwd wat er nog gaat komen. Ze zeggen dat PlayStation 6 al in 2023 kan uitkomen, we gaan het zien. Als dat zo is, ik wil wel weten hoe dat al gaat eruit zien. Maar dan ook zo hard bedankt om te kijken naar deze video. Vergeet zeker niet te abonneren, te liken en misschien een comment achter te laten. En ja, tot een keer. Later.